Je kijkt naar Van Slager tot Chef. Deze week vanuit het Gooise Laren en we zijn te gast bij Slagerij Spoelder. We hebben weer twee kandidaten die tegen elkaar opnemen om te laten zien dat ze een goede slager zijn, maar daarnaast ook kunnen denken als chef. Want ja, dan ben je de slager van de toekomst. Ik heb natuurlijk ook weer een culinair thema bedacht. En deze week is dat de Arabische keuken. En dan denk ik gelijk al aan de groente kousenband, specerijenmix ras el hanout, dus heel lekker warm en kruidig. En natuurlijk niet te vergeten lamsvlees. Het water loopt wel in de mond. Ik ga gauw naar binnen. In Van Slager tot Chef nemen twee jonge slagersleerlingen het tegen elkaar op. Deze week zijn dat Carlo en Mandy en die strijden voor een culinaire trip naar de stad van de tapas en het lekkere eten, namelijk Barcelona. Ze moeten twee opdrachten doen. Ze krijgen een technische slagersvaardigheidsopdracht van een lokale vakman en ik heb een culinaire uitdaging voor ze. En deze week staat in het teken van de Arabische keuken. Peter Paul, wat een grote zaak en wat een assortiment. Het lijkt bijna wel een delicatessenwinkel, zoveel heb je. Hoe ben je zo op al die artikelen gekomen? Want het is echt heel veel. Uiteindelijk word je benaderd door leveranciers. Daar kies je de beste mensen, leveranciers uit. En ja, je hebt het voordeel dat je hier misschien ook de consumenten hebt die daarvoor gekomen. Ja, want je zit hier in het Gooi en de meeste mensen hebben toch wel het beeld bij het Gooi dat mensen wel van luxe houden, hè? Ja, alleen ook al zit je in het Gooi, de prijs moet wel overeenkomen met de kwaliteit. Als we dan kijken naar het vlees, hè? Wat voor bijzondere producten heb je dan allemaal in de vitrine liggen? Vergeet vleespakket. Ja. Daar zit in bavet, middenrif, longhaas. Zijn er wat bijzondere delen die niet iedereen dagelijks consumeert? Nee, de bavet en de longhaas is iets wat uit Frankrijk overkomt. Ja. En dat is ook gewoon leuk om met dat soort producten bezig te zijn. Hey, en wat voor lef hoop je nou straks bij de kandidaten tegen te komen? Wat ik hoop is dat ik een bepaalde passie en liefde zie voor het bewerken van het vlees. En ook een stukje creativiteit laten zien. Ook belangrijk. Wat kan je allemaal uit een bepaald product halen? Vandaag nemen Carlo en Mandy het tegen elkaar op. Ik ben Carlo, 19 jaar oud, woon in het Noord-Hollandse Zand, maar ik werk bij Keurslagerij Broessen in het veld. Het mooiste aan het slagersvak vind ik dat ik lekker met mijn product bezig kan zijn, uitbenen, afvliezen, toonbank netjes vullen en daarna de klant tevreden naar huis kan laten gaan. Mijn ambitie in het slagersvak is om later mijn eigen zaak te openen, waarbij ik zelf mijn speciale producten in de toonbank kan selecteren en de klant tevreden naar huis kan laten gaan. Ik denk dat ik van slager tot chef ga winnen op de technische opdracht, omdat ik daar dagelijks mee bezig ben en dat vind ik het mooiste om te doen. Dus kom maar op met die opdracht. Ik ben Mandy Wekking, ben 24 jaar oud, ik woon in Wanrooi en werk bij Keurslagerij Aad in Amersfoort. Ik vind het slagersvak zo mooi omdat ik steeds nieuwe dingen kan bedenken, zodat de klant met een goed gevoel de winkel kan verlaten. Mijn ambitie is om over 10 jaar een eigen slagerij te hebben. Want ik heb de juiste karakter en mentaliteit om een onderneming zelf op te kunnen bouwen. Ik ga deze aflevering winnen, omdat ik werk met passie en lef. Dus Matthijs, zoek niet verder. Hier staat jullie nieuwe chef. Nou Mandy, of zal ik chef tegen je zeggen? Je legt de lat wel heel erg hoog voor jezelf. Ja, goed, daar hou ik van. Ja? Pit erin. Ja. Pit erin, oké. Okay. Maar kun je ook een beetje koken? Ik hou van koken voor vrienden en familie, dus je gaat straks proeven. Nou Carlo, je hebt een geduchte tegenstander. Heb jij een speciale keuken waar je goed in bent? Iets van Mexicaans om wel heel erg passen. Dat kook ik graag en dat vind ik ook heel lekker. Ik heb voor jullie een inspiratiegerecht gemaakt. En dat is een gerecht uit de Arabische keuken. Aha. Ik heb couscous, lekker gekruid. Ik heb lamsrek met zout en peper, lekker van de grill. En ik heb groenten gemaakt uit de tagine. Lekker. Ik heb er ook wat hummus bij gedaan. En dat kom je heel erg vaak tegen in die Arabische keuken. En vooral die warme specerijen, die proef je echt terug. Het is belangrijk dat jullie goed proeven, hè? Want die smaken moet je echt in je opnemen. Want ik verwacht van jullie straks een eigen gerecht binnen dat Arabische thema. Kijk, daar hou ik van. En die kruiden en die specerijen die je tegenkomt, dat zijn vooral kaneel, koriander, komijn en kurkuma. Dus ja, dat proef je echt terug. Nou, knabbel nog even lekker.
en denk alvast over een gerecht na. Dan ga ik naar Peter Paul om de technische opdracht even te bekijken. Zo, de Arabische keuken. Ja, dan denk ik gelijk aan lamsvlees. Dus dat is ook wat je hier hebt liggen, denk ik. Ja, we hebben hier een heel mooi lammetje. En die komt uit de regio Utrecht. Ja. Dat zijn wat hobbyboeren. En wij kopen eigenlijk elk jaar daar de lammeren. Wat voor opdracht heb je voor ze bedacht? Ze moeten een lamskoteletje uitsnijden. Ja. Dus dat houdt in dat ze de zadel eruit moeten halen. En, ja, wat een heel mooi stukje vlees is, is dat het stukje uit de nek. Een beetje bij de varken is dat de procureur. Ja. Hoe gaan ze te werk? Nou, ze gaan eerst nu de schouder eraf snijden. Ja. Pak even de zaag. Ja. Snij ik even van het schenkeltje dat dingetje eraf. Snijden we even de achterkantje eraf. Wij kunnen heel goed alles eigenlijk wel verwaren. Wat voor mes heb je nu gekozen en waarom is het belangrijk om die te gebruiken? Ik gebruik nu een uitbenertje, ja? Omdat je kleine stukken moet en tussen de benen door moet. Nu gaan we knak horen, denk ik. Hè? Ja, dat dacht ik al. Wat heb je nu voor stuk losgehaald? Dit zijn zijn achtervoetjes. Ja. Lams bout, om het maar zo te noemen. Hè? Blijf even op veilige afstand hier staan, hoor. Het lijkt me handig. Ja. Of je moet even zo'n schortje aan doen. Ja, want dat schort is ook een stukje veiligheid, hè? Dat als je uitschiet met gereedschap. Ja. Baf. Nou, dat is dus de eerste kotelet. Waar ze wel even op moeten letten, is dat ze even goed met hun vingers even de kotelet navoelen. Dat er geen botjes aan zitten. Oké, okay. Goed punt om op te letten. We gaan zien hoe ze het gaan doen. De opdracht. De opdracht. Nou, we hebben een lammetje. En dan wil ik hebben voor jullie een lamszadel. En ik wil voor jullie hebben van de lamsnek, als het ware de varkensprocureur. En daar gaan jullie ook straks dan lekker jullie culinaire opdracht mee beginnen. Wat ook belangrijk is, is dat je je gereedschap uit gaat zoeken in de kraam hier achter ons, de manhardkraam. Jullie krijgen 45 minuten de tijd voor deze opdracht. Ja, en die 45 minuten die gaan dan nu in. Nou, ik ga los. De gereedschappen die ik bij de marktkamer gebruik is een steekschort, dat ik mezelf niet in mijn buik kan steken. Veiligheid handschoen voor mijn linkerhand, omdat ik met rechts snij. Ik heb een kort, een lang en een vliesmes gepakt. Het eerste wat ik in de opdracht heb gedaan is een goed kort mesje pakken, dat hij goed scherp is. Toen ik te horen kreeg dat ik een lamsprocureur en een lamskotelet moest uitbenen, werd het wel even spannend. Ik heb vorige week voor het eerst een lammetje uitgebeend en dat was nog niet eerder voorgekomen. Dus het was nog wel spannend om te doen. Heb je dit al vaker gedaan? In het slachthuis 2 dagen. Oh ja, ik ga me vast voorbereiden. Ja, zeker. Ik wist gelijk waar de zadel zat, want een week van tevoren was ik bij een slachthuis geweest. Ik heb goed geoefend en ik wist dat het aan de achterkant van het lamp moest bevinden. Dus daar ben ik gelijk mee aan de slag gegaan. Peter, waar kan je de lamzadel vinden? Ik heb aan slager Peter gevraagd waar de lamzadel zat en wat ik er mee moest doen. En die heeft uitgelegd hoe en wat ik met de lamzadel moest doen. Toen ik aan mijn lamskotelet begonnen was, die moest ik gaan hakken tot lamskoteletjes, dat lamszadeltje. Toen kwam ik erachter dat ik mijn bijl vergeten was. Dus ik moest helaas weer terugrennen naar de marktkraam om mijn bijl te ophalen bij de kraam van Manhart. Praat me even bij, geef een tussenstand. Hoe doen ze het? Het gaat allebei hartstikke goed. Eén is iets sneller, ander is iets langzamer. Wie is het snelst? De dame is het snelst, maar ook wel ietsjes onnauwkeuriger daarin. Het belangrijkste is liefde voor het product. Als je dat hebt, dan ga je vanzelf sneller werken. Als je nou kijkt naar het eindproduct wat ze afleveren, de koteletten en de nek, doen ze dat een beetje zoals je mij hebt uitgelegd? Ja en nee. Carlo die snijdt hem in mijn beleving heel netjes uit. Heeft het even wel gevraagd, maar oké, weet je, uiteindelijk gaat het erom dat je het product neerlegt. Ja. Mandy heeft hem eentje sowieso in tweeën gesneden. Ging niet helemaal goed. Dus toen heb ik even ingegrepen en de tweede was wel heel mooi.
Als ik het goed begrijp, een beetje plussen en minnen. Dus het gaat er echt om spannen tijdens de culinaire opdracht. Dat denk ik wel, ja. Dan gaat het denk ik wel naartoe. Jongens, jullie hebben nog 15 minuten. Carlo, alles onder controle of paniek in de tent? Nou, het gaat goed zo. Gaat goed? Ja. Ben je tevreden? Ja, ik ben zeer tevreden, ja. Oké. Okay. Heb jij al gekozen met wat voor vlees je straks aan de slag gaat? Ja, met mijn lamskoteletjes. Ja. Oké. Okay. Ja. Dat ga je proeven straks. Ja, ik ben heel benieuwd. Gaat hij lekker? Ja, gaat het weer. Oké. Misschien wel niet zo netjes, maar het gaat wel goed. Oh, dat zeg je zelf, dan moet je niet hard op roepen. Oké, jongens, de tijd zit erop. Zo. Zo. Hoe slager Peter Paul de kandidaten beoordeelt, dat horen we straks. Maar eerst moeten ze aan de bak in de keuken met de culinaire uitdaging binnen het Arabische thema. De tuk-tuk is weer gevuld met allemaal kruiden en specerijen en groenten die passen binnen het thema. En natuurlijk gaan ze ook met het lamsvlees aan de slag. Ik heb ook een geheim speciaal specerij en deze week is dat venkelzaad. En als je eraan ruikt, dan ruik je echt een beetje een frisse geur, een beetje dropachtig. Het beste kun je ze even roosteren in de pan, dan krijg je de meeste smaak. Of de kandidaten te herkennen en ook op de juiste manier weten toe te passen, dat zien we straks na de break. Tot zo. Je kijkt naar Van Slager tot Chef. Deze week zijn we te gast in Laren bij Slagerij Spoelder. Voor de break hebben de slagersleerlingen Mandy Wekking en Carlo Snijkers een lamskotelet uitgebeend. Dat lekkere stukje vlees mogen ze tijdens de culinaire uitdaging van Chef Matthijs verwerken in een gerecht dat staat voor de Arabische keuken. De culinaire opdracht. Die Arabische keuken die staat bekend om zijn rijke, kruidige gerechten. Jullie mogen onbeperkt gebruik maken van de groenten die hier liggen, maar ook in de tuk-tuk en de kruiden en de specerij. Het wordt echt jullie gerecht waar jullie trots op zijn. En proef vooral ook, want dat is heel belangrijk. De culinaire opdracht bestaat uit twee onderdelen. Ik verwacht van jullie een toonbankpresentatie. Dus het vlees en de bijgerechten zoals je het presenteert in de toonbank. En een gerecht zoals jullie bereid hebben en dat ik ook lekker kan proeven samen met de slager. Gaat het uiteindelijk om dat het echt op smaak is. Ik heb ook een verrassing voor jullie. Dat is het speciaal specerij, heb ik verstopt hier onder de klos. En dat mogen jullie onthullen als de tijd is ingegaan. Het speciaal specerij moeten jullie herkennen, op de juiste manier toepassen en ik wil het ook terugproeven in het gerecht. Yes. Jullie hebben een uur de tijd voor deze opdracht en die tijd die gaat nu in. Het eerste wat ik dacht was dat er zaadjes lagen en door te proeven kwam, was het een heel herkenbaar iets van de muisjes als de jonge baby's zijn geboren. Ik wist vrijwel gelijk welke groente ik wilde hebben. Ik zag in het gerecht van Matthijs dat hij paprika had gebruikt, aubergine had gebruikt, ui had gebruikt. En ik heb er zelf een wortel aan toegevoegd en ik zou er ui bij gebruiken, maar die ben ik helaas vergeten. Ik wist vrijwel gelijk dat ik met couscous wilde werken. Het is wel iets uit de Arabische wereld. En rijst, dat associeer ik toch iets meer met Chinees. Ik heb hier bakjes. Yes. Die kun je gebruiken om je specerijen uit te zoeken. Heb je enig idee wat het is? Ja, dat is de ras al-Hanout. Nou, in één keer goed. Nee, echt serieus. Nou, dan heb je verstand van zaken. Weet je trouwens wat dat betekent, ras al-Hanout? Het beste van de markt. Ja, dat je gewoon helemaal een melange krijgt. En we gaan voor het beste natuurlijk, hè? Ja. Hey, en als je die couscous gaat bereiden, ga je dan ook nog iets daarin doen voor wat smaak? Ja, dit. De zout, paprikapoeder, kurkuma, komijn, knoflookpoeder. Dan doe ik de droog erin roeren, dan in het water van het vuur en dan... Wat ga je met de aubergine doen? Ik ga aubergine even lekker met olie, peper en zout een beetje aanmaken. Ja? En dan ga ik er ook een kruid bij gebruiken en dan wil ik dan deze, de speciale kruid. En volgens mij is het... Dat bekende van de zoete muisjes. Ja, het is een beetje anijsachtig. Ja. Maar weet je ook hoe het heet? Ja, anijszaadjes. Want het is een zaadje. Ja, dus die moet ik echt even aanpakken. Het is venkelzaad. Venkelzaad kom je ook tegen in sterrenmuntthee. Daar ken je het misschien wel van. En de geur en de smaak, die is een beetje zoetig, warmer, een beetje dropachtig. Heel erg lekker.
Als de kandidaten de zaadjes even roosteren in de koekenpan en daarna toepassen in het gerecht, dan krijgen ze de meeste smaak. Maar ze moeten wel opletten, niet te veel gebruiken, anders is de smaak te aanwezig. Goed zo de kruiden in mijn neus, jongen. Het stressvolste moment in de culinaire opdracht was toch wel dat ik mijn etui met mijn messen opendeed en ik lekker met mijn vinger langs een mes ging en waardoor een diepe snee in mijn vinger zit. En toen dacht ik wel, wow, als dit niet stopt met bloeden, dan kom ik toch wel wat tijd tekort in de culinaire opdracht. Je bent even aan het kruiden, zie ik. Ja, ik ga deze lekker laten marineren, dat het ook op kamertemperatuur komt. Als ik een beetje heb ingeleefd, Arabische keuken, vol met specerijen. Top. Mag ik jou mijn geheime tip geven voor die couscous? Een heel klein beetje olijfolie doorheen doet, ja. Dan wordt die net even wat rijker van smaak. Wil je dat? Even gewoon even een eetlepeltje. Ja, dat is een idee. Ik kan jullie vertellen, jullie hebben nog precies een half uur. Nou, dat is halverwege de wedstrijd. Ik heb eerst een kruidenmengsel gemaakt. Toen heb ik domme droge couscous gemengd. Toen heb ik 500 ml water gekookt om er vervolgens overheen te gieten. Toen dat na 10 minuten en een paar keer doorgemengd gaar was en klaar was, heb ik de venkel gevijzeld. En dat heb ik erin gedaan. Nu zie je perfect op smaak. Hoe staat het met jou en je speciaal specerij eigenlijk? Goed. Ja? Kijk. Oh. Ik heb hem daar gedaan, peper en zout en wat olijfolie. En straks ga ik hem even afpakken in de pan. Samen met de lamszadeltjes. En dan hoop ik dat het fantastisch wordt. Ik merk toch wel dat de paniek een beetje toeslaat, want er wordt heen en weer gerend. Is die fijn genoeg? Bijna. Oh, mag die dan hierin? Als je zover bent? Dat mag je lekker zelf doen. Wat dacht je daarvan? Zo flauw. Ja, ze zijn echt heel voortvarend aan de slag. Ze rennen door de keuken. Ze willen het maximale uit de culinaire opdracht halen. Dus wat dat betreft ben ik wel enthousiast. Jullie zijn gewoon al klaar. Ja. Voor de vorm. De tijd is om. Ik heb een lekkere lamszadel voor jullie gemaakt met ras al henout. Lekker Arabische kruiden met venkelzaadjes, zodat ze in de pan lekker openbarsten voor een goede smaak. Daarnaast heb ik een lekkere rijst gemaakt met kurkuma voor de gele extra kleur. En daarnaast een lekkere vissen, touch met yoghurt, platte peterselie en kaneel. Lekker voor de frisse touch. Ik heb voor jullie gemaakt een Arabisch gekruide couscous met gestoofde groenten, overheerlijk met paprika, aubergine en uiteraard een lekker lamskoteletje. Eet smakelijk. Hoe heeft Mandy het gedaan in de technische opdracht? Redelijk. Snelheid was goed, ja. Maar daartegenover was ze wel een beetje slordig met de snit. Als we kijken naar de toonbankpresentatie van Mandy, is dit iets wat jij zo zou kunnen verkopen? Dat zouden we kunnen verkopen. Ja, nogmaals, de koteletjes zijn niet mooi gelijkwaardig gesneden. En de garnituur wat erbij ligt, de gekruide rijst en de groenten? Ja, dat ziet er op zich heel fris uit. Nou ja, ja. Val aan dan. Nee. Ik kan eigenlijk niet zo heel goed plaatsen welke kruiden er in het gerecht zitten. Ik proef wel dat het gekruid is, maar je proeft niet iets overheersen of dat er iets heel erg naar iets smaakt. Dit ziet er wel top uit, hè? Ja, de gaarheid is fantastisch. Een beetje mooi rosé. Ik zie dat ze ook het venkelzaad eroverheen heeft gestrooid. Ja, dit is perfect. Kijken of de rijst goed op smaak is. Rijst met kurkuma. En het ziet er lekkerder uit dan dat het is. Zou het iets royaler mogen zijn met specerijen wat mij betreft hier? Dat is wel kenmerkend voor die Arabische keuken. Als je niet van pit houdt, dan kom je goed mee weg. Dan is dit oké. Wat heeft Carlo laten zien tijdens de technische opdracht? Dat hij goed mesvaardig is. Ja, oké. Okay. Ja. Een mooie snit had hij. Hij sneed netjes recht. Ja, dat is ook te zien, hè? Ja.
als we kijken naar de toonbankpresentatie van Carlo, word je daar blij van? Hoe het vlees erbij ligt, zeker. Nou, aan ons dan de eer om weer te gaan proeven. Nou, lekker hè? Dat doen we het allemaal voor. Nou, de smaken van Carlo die smaken goed. Het vlees is ook goed gaar met de couscous en de smaken bij elkaar. Het smaakt lekker. Hij is niet droog. Nee. En hij is goed gebakken. Lekker. Nou, de couscous. Het is moeilijk om couscous echt goed hoog op smaak te brengen. Het past echt wel in het thema, hè, dit. Mm-hmm. Mm. Echt, echt heel erg lekker. Duidelijk verschil tussen twee gerechten. Ja. Rijst, couscous. Beide hebben met dat component ook wat moeite gehad om het echt op smaak te brengen. Het is tijd voor de uitslag. Van slager tot chef is wel een wedstrijd, maar kent geen verliezers. Voor de tweede prijs hebben we een workshop in Nederland, een kookworkshop. Maar ja, de hoofdprijs is toch net even iets leuker en dat is namelijk een culinaire trip naar Barcelona. Mandy, ik begin bij jou. Je bent snel en gedreven. Je ging enthousiast te werk tijdens de slagersopdracht. Maar door je snelheid sneed je soms best slordig uit. En daardoor miste Peter Paul bij jou wat liefde voor het lamsvlees. En ondanks dat je alle ingrediënten in de keuken had liggen, had je wat meer lef mogen tonen, weet je wel? Dan had je wat meer smaak nog kunnen geven. Carlo, je durft te vragen op momenten dat je niet helemaal zeker bent tijdens het uitbenen. En je mesvaardigheid is goed. Goed pluspunt. Je hebt de Arabische smaken heel goed weten toe te passen. En je lamskoteletten waren goed en gelijkmatig gebakken. Je couscous had wel wat meer smaak mogen hebben. Maar dat kwam misschien ook omdat je een hele berg couscous had bereid. Je had maar een klein beetje specerijen gepakt. Ja. En het speciale specerij heb ik niet echt heel erg teruggeproefd. Nee. En degene die meegaat op reis naar Barcelona is... Carlo, gefeliciteerd jongen. Dankjewel. Carlo gaat mee naar Barcelona. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Slager tot Chef van deze week. Wil je nou thuis ook het inspiratiegerecht maken? Check dan het recept op rtl.nl/van Slager tot Chef. Bedankt voor het kijken. Tot volgende week. Hey, gefeliciteerd jongen.